Fiboutique openen begin mei de dwarren in het centrum van Dokkum. Een winkel voor zowel klein als wenaccessoires. Een idee dat eigenaresse Riska Bauma altijd al van droomde. Eigenlijk hebben we al best wel lang een droom om iets in de home- en livingspullen te doen. En we binnen in Ierlien, precies in Ierlien, het was een pas begonnen. En daar hebben we eerst tijdelijk van nu daar een aantal producten verkocht. En nou ja, het kostte best volle werk om continu alles eruit te zetten. Want anders hebben we feesten, partijen en dan kan alles net steamlopen. Dus wie ziet, ja, er moet een oude pand voor komen. Een beetje grutser opzet worden. We hebben net naar Dokkum mooie beleving hier. We denken een leuke tror in. Nou ja, volle mensen moeten ik die hierheen komen. Dus wie ziet, ja, volgens mij kunnen we geen perfecte plek krijgen op dit moment. Uit onderzoek die blikken dat er in de gemeente Noord-Eerst-Friesland 10 winkelpanden leeg staan. Maar daar maakt het Riska haar net druk om. We zien echt wel mogelijkheden en wij hebben herenkleding. We zijn nog bezig met orenmerken, maar ook in Squon en dat al je meer uit te breiden. En wie hij van de gang zit, natuurlijk supermooie herenwinkel. We hebben nog orenkledingwinkels hier met herenkleding, maar ik denk dat er daar best weinig van is. En wij bieden volle meer aan dan alleen nog kleding. Dus wij hebben parfumpjes, home- en livingspullen. We willen aan interieuradviezen daar, zodat we gewoon echt een heel compleet concept aanbieden. Met heel veel mogelijkheden. We trouwens hopen krijg wat meer te onderscheiden van Noor. En ontnota binnen Riska en haar team tegen tevreden. Eigenlijk boven verwachting goed. Of ja, boven verwachting. Ik wist net zo goed wat ik verwachten moest, maar we zijn eigenlijk positief verrast. Wat zou ze? Dus als dit wat trots zet mij, dan is het geen teleurstelling in ieder geval.